Liverpool tegen Chelsea. Chelsea. Zo. Ja, je wilt punten pakken of niet? Ook. Oké. Gelijkspel. Ja, ik denk dat Liverpool toch in die race moet blijven. Liverpool. FC Utrecht, Vitesse. Gelijk. Utrecht. Utrecht. Had je het idee dat Dikkie er vertrouwen in had? Dick zit vol vertrouwen, ja. Ja? Nou, van de week na die wedstrijd niet, hè? Nee. Zou je- Ik denk Hij toch zat helemaal in de bediening. Zat Met die kleine. ledshirt, met die Ja. ledshirt. Oh. Ja. Nou, die Letchit was al losgegaan, hadden we de indruk. Ja, maar Dick kon er ook wel weer op lachen. Ja. Daar moet je ook maar een beetje op lachen. Ja, maar laat die jongen ook even uitrazen. Wat maakt dat nou uit, Ja, maar joh? En dan bekijkt hij, geloof ik, een maand salaris Nee, maar ik bedoel, dat is boete toch of nooit zo. een Serieus? verrassing? Dat is toch nooit een verrassing? Nee, Als je bij PSV verloor, dan dacht ik, nou, daar gaat Huub. ja. Ja hoor, daar gingen we. Ja, maar kom op, hé. Dat is toch geen verrassing? Dat weet je toch dat dat gebeurt? Lach gaan. Ja, maar hij was echt niet meer te stuiten, kregen we de indruk. Ik zeg ook gelijk trouwens. Feyenoord, Heracles. Heracles. Ja, nee, maar Jan begrijpt me goed. Dat is een tactische keuze. Omdat Ik hoop dat je strak van de trap staat. Dan dondert het eigenlijk wel naar beneden. Wat zeg jij? Ik zeg Feyenoord. Zeg ik gelijk. En jij? Feyenoord, toch? Oké, welke ploeg maakt het eerste doelpunt bij Feyenoord, Heracles? Feyenoord. Geen van beiden levert een notering op van 40,0. Maar ja, dat kan niet alleen als je gelijk spel hebt gezegd. Dat heb je ook niet gezegd, dus dat kan niet. Feyenoord. Ik zeg ook Heracles. Hey mensen, jullie moeten zeker kijken naar Veronica Inside. Met de nieuwe app Werelds.